dat op Aruba blijkbaar het aantal mensen die kunnen stemmen omhoog is gegaan. Hoe komt dat eigenlijk? Ja, aanzienlijk zelfs, met 58%. Dus bij de laatste verkiezingen in 2023, verkiezingen voor de Tweede Kamer, waren er 538 mensen die mochten stemmen. En nu zijn het er 852, dus dat is een enorme stijging. Okay. Wij denken dat dat komt omdat we vrij uitgebreid aandacht hebben besteed aan de mogelijkheid om te stemmen hier op Aruba. We hebben advertenties geplaatst, radio-interviews gegeven. Okay. Er zijn ook e-mails verstuurd, onder andere door het ziekenhuis. Dus mensen zijn denk ik goed op de hoogte en daar verklaren wij dat. Oké. En jullie zijn erop voorbereid volgende week. Wat mensen mochten al van tevoren stemmen. Wie mag er nog steeds stemmen op diezelfde woensdag en hoe laat? Iedereen mag stemmen. We nodigen eigenlijk iedereen uit die een e-mail heeft gekregen van de gemeente Den Haag. Okay. Met de uitnodiging om te komen stemmen. Hè, want je moet je daarvoor registreren, geregistreerd hebben. Ja. Om zo snel mogelijk te komen. Want 852 mensen, dat is nogal wat. Ja. Daarvan zal waarschijnlijk niet iedereen komen, maar toch zeker ruim 700 mensen verwachten we. En als het allemaal op verkiezingsdag, dus volgende week woensdag 29 oktober gebeurt, dan zal het hier erg druk worden. Dus wij nodigen de mensen uit om op werkdagen tussen 8 uur 's ochtends en 5 uur 's middags naar VNO te komen om hun stem alvast uit te brengen. Dus 2 uur 59 p.m. op 29 oktober is de laatste dag dat mensen dat kunnen doen. Hallo. Wat daar niet? Heel goed, dank u wel. Eventjes voor u pakken. Zo. U krijgt van mij een stembiljet. U kruist aan 1 partij, 1 kandidaat. Okay. En vervolgens gaat dat in de witte envelop. Die witte envelop gaat in de oranje envelop samen met een kopie van uw identiteitsbewijs en het ondertekende en gedateerde briefstembewijs. Perfect. Ja? Ja. Heel goed. Ik weet van ervaring dat wij op die dag de uitslag nog niet mogen openbaren. En dat is waarom weer? Nou, wij vallen onder de gemeente Den Haag in dat verband. Dus als briefstembureau stellen wij een proces verbaal op met de uitslag van briefstembureau Aruba. En dat wordt gedeeld met de collega's in Den Haag. En dat wordt vervolgens aangeboden aan de kiesraad in Den Haag. En daar is dan een proces van publicatie. Dus wij kunnen dat niet meteen publiceren, maar zo gauw wij de uitslagen van de briefstembureaus Aruba, Curaçao en Sint Maarten kunnen publiceren, zullen wij dat doen via de reguliere kanalen en ook op Facebook. Ja, heel goed. Dank u wel. Tot ziens. Dag.